belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao doet volgend jaar niet mee aan het WK in Qatar. Om door te kunnen gaan met de WK-kwalificatie van Noord- en Centraal-Amerika had het moeten winnen van Panama. Maar zaterdag werd met 2-1 verloren en gisteren bleef het 0-0. Dat betekent dat er nu nog maar een paar landen zijn die strijden om 3 rechtstreekse tickets voor het WK. Die strijd gaat nu tussen de Verenigde Staten, Mexico, Jamaica, Canada, Panama, Honduras, Costa Rica en El Salvador. De nieuwe minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitré van Heijdhoorn, heeft een 10-puntenplan gepresenteerd. Een van de belangrijke punten voor Van Heijdhoorn is dat de Casticultura terugkeert en dat er ook weer meer werk wordt gemaakt van vakscholen op Curaçao. Volgens Van Heijdhoorn kan hij al relatief snel met deze nieuwe plannen aan de slag. Volgens hem is dat ook belangrijk voor Curaçao, zowel op het gebied van onderwijs als op cultuur. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, nota importância, botar ela flow. A botar coração, botar me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800-0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Curaçao heeft onlangs opnieuw geld gekregen voor de verkoop van UTS. Dat blijkt uit cijfers van de Centrale Bank voor Curaçao en Sint Maarten. Zoals bekend is UTS tijdens het kabinet Ruggenaat verkocht en zou er in termijnen worden betaald. Een van de laatste betalingen is dus nu binnengekomen, zo meldt de Extra. Oud-minister van Economische Ontwikkeling, Steven Martina, heeft gisteren een overdracht verricht van het dossier van zijn ministerie aan Roetmilda Larmonie Cecilia. Zij heeft voorlopig het ministerie van Economische Ontwikkeling onder haar hoede. Volgens Martina lopen er veel zaken en is het belangrijk dat de nieuwe minister op de hoogte is van alles wat er loopt. Opvallend is dat Roetmilda Larmonie Cecilia werd bijgestaan door adviseur Ramon Chong. Hij was de beoogde nieuwe minister van Economische Ontwikkeling, maar is niet door de screening gekomen. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Gisteren vond de heropening plaats van Museum Mongi Maduro. Die is gevestigd in Landhuis Roy Katootje. In het museum zijn heel veel documenten, boeken, manuscripten, archiefstukken en periodieken te zien over Curaçao en Nederland-West-Indië. Die zijn allemaal verzameld door Mongi Maduro. De heropening werd verricht door de plaatsvervangend gouverneur Michel Russell Capriles. Venezolanen die vastzitten op Curaçao kunnen op zaterdag 10 juli terugkeren naar hun land. Curaçao heeft in samenwerking met het Venezolaanse consulaat die dag een repatriëringsvlucht gecharterd. Zoals bekend zijn de grenzen tussen Venezuela en Curaçao al lange tijd dicht. Het is voor Venezolanen op Curaçao, maar ook voor Curaçaoënaars in Venezuela tot nu toe onmogelijk om zonder hulp terug te keren. De repatriëringsvlucht op 10 juli is in eerste instantie bedoeld om Venezolanen die illegaal zijn op het eiland uit te zetten, maar ook Venezolanen die hier legaal zijn en gestrande Curaçaoënaars in Venezuela kunnen gebruik maken van deze chartervlucht.
Telecommunicatiebedrijf Flow heeft gisteren sleutels voor een nieuw kantoor overhandigd aan het bestuur van de organisatie FOCO. FOCO komt op voor de belangen van homo's en lesbiennes op Curaçao. Flow wil die organisatie steunen en stelt daarvoor de komende periode gratis kantoorruimte ter beschikking. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.